een groen Rotterdam. Er zijn nog veel kades, stoepen, pleinen en straten die best wat aandacht kunnen gebruiken. Wil je jouw buurt zelf vergroenen en onderhouden? En hoe dan? Er is altijd een manier die bij jou past. Een geveltuintje kun je aanleggen zonder het te melden bij de gemeente. Houd wel 2 meter stoep vrij en graaf niet dieper dan 30 centimeter. Wil je een simpele boomspiegel transformeren tot bijenoase? Meld het dan wel. Dien je idee in bij het zelfbeheerloket. Dan neemt de wijkregisseur contact met je op om afspraken te maken en je te helpen. Wil jij meer dan dat en heb je een idee voor een buurttuintje? Neem dan contact op met de wijknetwerker van jouw wijk via 14010. Samen loop je het tuinidee door en wordt het besproken in het wijkoverleg. Samen kun je dan tot een plan komen, subsidies bekijken en afspraken maken over de aanleg en het zelfbeheer van jouw nieuwe stukje groene stad. Doen jouw buren ook mee? Projecten van klein tot groot zijn leuker en makkelijker om samen aan te gaan. En zo kunnen jij en je buren binnenkort genieten van een eigen tuintje in de buurt en bijdragen aan een stad die meer water opneemt en afkoelt bij hete dagen.